De rit naar de Middellandse Zee brengt ons vandaag over het viaduct van Millau. Eerst zien we uit de verte de spoorbrug van Garabit, gebouwd in 1884. 565 meter lang en 165 meter hoog. Ingenieur Eiffel tekende voor het ontwerp. En hier zien we in de verte al het viaduct van Millau. Meer dan 2 kilometer lang en de hoogste pylon is zo'n 340 meter hoog. Het wegdek ligt 275 meter boven het riviertje de Tarn en is daarmee het op één na hoogste brugdek ter wereld. Op het viaduct zelf weinig uitzicht. Vanuit de verte is het echter een imposant bouwwerk. Op La Corse vinden we een plekje, niet te ver van een blok sanitair. Op een behoorlijk mooi plekje. En het eerste dat ons opvalt, de wind. Maar de temperatuur is oké. Met de tafel uit de wind is het dan wel uit te houden. Ze zijn al een beetje uitgebloeid. Maar desondanks toch nog de moeite waard. De wind is zo hard dat een van de flexibele tentstokken is gebroken. Niet echt reclame voor een nieuwe tent. Goed is te zien dat de desbetreffende stok niet meer rondloopt. Ook de voorste blijkt trouwens kapot te zijn. Ondanks de wind kan er makkelijk in een voor de camping traditionele kledij naar het strand gewandeld worden. Wel oppassen voor verbranding, want zon, wind en water zijn een aanslag voor je huid.
Ook hier waait het als een gek. Aan het strand is dat goed te merken. De wind in de microfoon van een videocamera maakt praten tot een vrij zinloze bezigheid. De afstand naar BG is goed te doen op de Fox. Met zo'n 25 kilometer sta je bij het station en het centrum is dan niet zo ver meer weg. Jammer genoeg is deze uitzichttafel nogal beklad, zodat je er niet veel meer aan hebt. Gelukkig valt het uitzicht zelf niet te bekladden. Deze opname laat duidelijk zien dat de wind nog steeds niet is gaan liggen. Dan krijg je er een beetje genoeg van om je brood op tafel vast te moeten houden omdat het anders wegwaait. Vandaag eerst nog maar even langs het strand wandelen, kunnen we daarna alvast wat voorbereidingen treffen voor het vertrek van morgen. De buitentemperatuur mag er al dik in orde zijn. De temperatuur van het water is hier echt nog om te janken. Maak dus op camping La Creuse is al druk op de hoogte van de hekken langs het zwembad. Dit bruggetje kan ik nog niet bepaald het toonbeeld van veiligheid noemen. En zo komt de auto toch weer vol voor de rit van de volgende dag.